Belangrijkste man is van Noah Jelko van der Wiel. Hij wordt de nieuwe voorzitter van de voetbalclub. De man die het verantwoordelijk is voor de spelersonkepen, de technisch directeur, is oudkeeper van Heerenveen Hans Vonk. Maar in waren er 42 kandidaten dat Heerenveen uit kiezen koer om een nieuw bestuur te vormen. De uiteindelijke zoon dat verkeersen is, kwam de Aron het onder vuur te lezen om de ondernemingsrieven van de club kritiek hier op een aanval van die kandidaten. Joet blijkt dat dit net van invloed was had op de uiteindelijke invulling van het nieuwe bestuur. Veel heb ik gelezen de afgelopen weken dat het stichtingbestuur de adviezen terzijde legt, negeert, weet ik wat voor taalgebruik, of woorden van gelijke strekking. Absoluut onjuist. Toch lijkt het erop dat er neerdien wordt met de kritische loeren van het personeel. Een groep mensen die het vooral veromsjocht op een drege werkperiode onder leiding van oud-voorzitter Robert Veenstra. Nevens Hettinga binnen de na een aantal zaken op papier zet door de nieuwe gezichten die het nou het heft in handen nemen. We hebben gezegd, deze zorg is er. Gaan jullie nou als nieuw bestuur van deze club om tafel en kom naar ons toe. Hoe denken jullie dat je omgaat met personeel? Zet alles op papier en overtuig ons dat wij gelijk hebben. Ze hebben met elkaar een weekend om tafel gezeten en een manier van werken met personeel op papier gezet waar elke voetbalclub een puntje aan kan zuigen. Als het beleid in de praktijk uitgevoerd wordt, zal nog blikken matten. Van dit weekend aan neemt het nieuwe team de leiding over van de club. Voor Foppe de Haan en Riemen van der Velde is er een adviserende rol.